Frank, gefeliciteerd. En daarnaast nog eens man of the match. Ja, dankjewel. Ja, sorry, maar ik kreeg... gisteren had ik eigenlijk een betraining. Hoopte ik al dat ik misschien zou spelen. Is misschien een linksback. Toen mocht ik doorschuiven naar het middenveld. Dus ik had wel in mijn achterhoofd dat ik even terug ging spelen. Ja. En dan kom je vanmiddag op de club en dan hoor je dat je linkshalf moet spelen. Nieuwe positie, wennen. Maar ik denk dat ik aardig ingevuld heb. Ja, je ging onder luid applaus ook het veld af. Ja, klopt. Ja, dat is mooi. Ik heb hard gewerkt en ja, het is mooi dat het publiek dat waardeert. Trainer, hoe heeft u de wedstrijd beleefd? Kijk, laat ik voorop stellen. Kijk, als je de uitslag ziet, dan zou je denken, nou, Vitesse heeft NAC van de mat afgespeeld. Maar dat... Zo heb ik de wedstrijd niet beleefd. Ik vond dat we een hele moeilijke, zeker naar voren toe, hè, in de aanvalsopbouw. Ik denk dat we de eerste half uur, was het allemaal, het oogde wat nerveus. Ik vond wel dat we goed zijn blijven proberen op te bouwen, waardoor die spitsen toch heel veel arbeid moesten verrichten. En dan, als je dat maar lang genoeg volhoudt, dan weet je namelijk ook dat de tegenstander het niet meer kan belopen. En de tweede helft kreeg ik ook meer die ruimte. En daar heb ik een aantal hele goede dingen gezien. Ja, heeft u in de rust iets gezegd tegen de jongens daarover? Nou ja, ik heb wel aangegeven dat die spitsen dat nooit vol kunnen houden. Als je zoveel arbeid moet verrichten, zoveel meters moet maken om de opbouw te verstoren. Dan op een gegeven moment dat kan je niet meer belopen. En bij ons ging het tempo ietsje omhoog. Nou, en dan wordt het heel moeilijk voor de tegenstander. 3-0, als je kijkt naar op teletext en je ziet 3-0 staan, dan denk je van nou een makkelijke avond voor Vitesse geweest. Was dat ook zo? Ja, in het veld, in het begin, de eerste 5 minuten of zo, kregen we meteen die kans. Dan had je zoiets van, oeh. Maar daarna, voor mij hebben ze niet echt kansen gehad volgens mij. Dus in het veld vond ik zelf dat we wel de controle hadden. En we speelden de eerste helft niet echt... Niet het best voetbal. In de tweede helft foutjes van hun maken we af. Dan is de wedstrijd eigenlijk al gelopen naar de 2-0 eigenlijk dan. Die Boni, waar gaat het eindigen? Ja, dat weet niemand. Weet ook niemand waar dit team gaat eindigen. Kijk, we hebben de mogelijkheid om iedere wedstrijd te winnen. Dat kan. En zeker als je ziet met hoeveel wilskracht en hoe we bereid zijn om arbeid te verrichten. Zeker bij balverlies. Nou, dat helpt dit team alleen maar om goede resultaten te halen. Ja, zeker. Je weet het, als je hem voorin hebt staan, hij heeft maar een halve kans nodig en ligt hij al in. Vandaag ook, die 1-0. Ik denk van ja, die kopen ze gewoon weg. Maar hij komt er toch weer net voor dat hij weer erin gaat. En zijn kwaliteit. Als hij de ballen via de zijkant komt, dan ben je als verdediger bijna altijd kansloos. Omdat hij zo sterk is. Ja, een fantastisch speler om in je ploeg te hebben. Ja, ik zei vooraf al tegen Fred Rutte, zijn nog 6 wedstrijden, 6 finales. Nu is er eentje minder, nog 5 finales. Waar gaat het eindigen, Frank? Zullen we zien, hè? De laatste speeldag is denk ik beslissend. We zullen het wel zien. We kijken gewoon per wedstrijd en we willen elke wedstrijd winnen. En dan zien we wel waar we aan het einde staan.